Goedemiddag uit de auto. Ik weet niet precies waar ik nu zit. Ik heb al 1,5 uur gereden en ik was onderweg naar natuurreservaat Zingaro. Zingaro, ik denk dat het zo heet. Anyway, het weer is en een beetje regen of een beetje wind vind ik niet zo erg. Daar kan ik me best overheen zetten. Zeker als ik op reis ben. Maar dit is gewoon vet. Ik weet niet of je het kan zien. En het waait heel hard. En het stortregent echt de hele tijd. Af en aan. En ik heb even opgezocht hoe het bij het natuurreservaat is als ik daar aan zou komen. En dat is precies de periode dat het gaat regenen daar, apparently. Dus ik heb besloten om maar gewoon door te rijden naar het hostel in Trapani. En te accepteren dat ik dit stukje natuur van Sicilië niet ga zien. Maar het is niet zo erg. Ik vind het niet zo erg. Denk ik. Er is vast nog wel meer natuur om te zien. Ik rijd door de natuur de hele tijd. Dus ik denk dat het wel goed komt. Anyway. Ja, dus zie jullie daar. Ciao! Lovely weather. Your love is bright as ever, even in the shadows. Baby, kiss me before they turn the lights out. Your heart is glowing, and I'm crashing into you. Baby, kiss me before they turn the lights out. Before they turn the lights out. Oh, baby, love me lights out. In the darkest night out, I search through the crowd. Your face is all that I see. I'm giving you everything. Baby, love me lights out. Baby, love me lights out. We don't have forever. Baby, daylight's wasting. You better kiss me before time has run out. Nobody sees what we see. They're just hopelessly gazing. Oh baby, take me before they turn the lights out. Before time has run out. Oh baby, love me lights out. In the darkest night out, I search through the crowd. Your face is all that I see. Goedemiddag vanuit de auto. Ik ben momenteel aan het rijden van Noto naar het vliegveld in Catania. Ik heb de afgelopen dagen in Catania geslapen. Ik heb niks om jullie te laten zien, want ik heb niet gefilmd. Want ik heb basically niks gedaan. Het heeft 2 dagen lang... het heeft 1 dag heel erg geregend en 1 dag semi-erg geregend. En die dag dat het erg regende was de eerste dag dat ik weer terug was in Catania. En toen dacht ik, oké, fuck it, ik ga gewoon de hele dag Netflixen. En een beetje gezellig doen met de mensen in het hostel. En gisteren dacht ik, oké, nou weet je, het is niet topweer, maar ik overleef het wel. Ik smelt niet van regen. Ik ga naar Siracusa of Noto rijden. En het bleek een nationale feestdag te zijn in Sicilië. En mijn auto stond geparkeerd op een soort van openbare parking lot. En het hek was gesloten de hele dag. En mijn auto stond daarachter. Dus ik kon niet weg. En dat was best wel maar het is niet het einde van de wereld. Maar goed, ik heb dus 2 dagen achter elkaar niks gedaan.
Mag ook wel op vakantie. Alleen ik had liever iets ondernomen met dat slechte weer. Want als ik niks doe, dan wil ik liever gewoon op het strand liggen of zo. Goed, anyway, lang verhaal dit. Ik ben net naar Noto geweest. Om gewoon even een beetje rond te lopen. En er zit daar een wereldberoemd café, of pasticceria moet ik zeggen. Genaamd Café Sicilia. En Café Sicilia, als je er meer over wil weten, ga je even naar Netflix. Oh, ze reed even zonder handen. Oh, sorry papa, mam. Dan ga je even naar Netflix. Dan zoek je het programma Chef's Table. En er is een aflevering die gaat helemaal over Café Sicilia. En in die aflevering hebben ze het onder andere over almond granita. Oftewel granite di mandorla. En dat is een soort granita. Ja, jullie kennen het al. Granita, gemaakt van amandelen. Of met amandelen. En het was zo fucking lekker. En je moet het eten met een brioche broodje. Dat krijg je er dan bij. En het smaakte gewoon naar marsepein. Maar dan in een soort van granita vorm. En het was echt super, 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 super chill. Dus. En als je die aflevering gaat kijken. Die man die ze net het interview. Die heb ik ook zien lopen. Dus die is daar ook echt. Die is niet soort van gepensioneerd en houdt een leuk interview voor Netflix. Hij was er echt. Dus dat. Verder heb ik eigenlijk niet zo heel veel te melden. Ik ben nu terug aan het rijden naar het vliegveld. Nou denk je misschien, Janiek, hoe doe je dat? Terwijl je aan het filmen bent. Nou, ik moet ongeveer 60 kilometer recht vooruit rijden. Dus dat is best makkelijk te doen. En dan ga ik vliegen en dan ga ik naar huis. En dat is het. En ik zie er niet uit vandaag, want ik had echt totaal geen zin om make-up op te doen of iets dergelijks. Dus excuses voor dit stap 1. Ik haal Engels en Nederlands door elkaar. Het is allemaal erg vermoeiend. Anyway, doei.